19 in Dutch. In Jesus, in komen ziend, ging door Jericho. In zie, was een man, met naam geheten Zacchaeus. In deze was een overst der tollenaren. En hij was rijk. En zocht Jezus te zien, wie hij was. En kon niet van wijk de schare, omdat hij klein van persoon was. En voor het lopende, klom hij op een wilden wiegeboom, opdat hij hem mocht zien. Want hij zou door die weg voorbij gaan. En als Jezus aan die plaats kwam, opwaarts ziende, zag hij hem en zei tot hem, Zacchaeus, haast u en kom af, want ik moet heden in uw huis blijven. En hij haast zich en kwam af, en ontving hem met blijdschap. En allen die het zagen, murmureerden, zeggende, hij is tot een zondigen man ingegaan om te gewerken. En Zacchaeus stond, en zei tot den Heer, zie, de helft van mijn goederen, Heer, geef ik den armen, en indien ik iemand iets doorbetrok ontvreemd heb, dat geef ik weer dubbel verder. En Jezus zei tot hem, heden is deze huis zaligheid geschied. Naarmee ook deze een zoon van Abraham is. Want de zoon des mensen is gekomen, om te zoeken en zalig te maken, dat verloren was. En als zij dat hoorden, woekt hij daarbij, en zei in gelijkenis, omdat hij nabij Jeruzalem was, en omdat zij meenden, dat het koninkrijk Gods terstond zou openbaar worden. Hij zei dan, een zeker welgeboren man reist in een vergelijken land, om voor zichzelf een koninkrijk te ontvangen, en dan verder te keren. In geroepen gewend, zijn ten dienstknechten, gaf hij hun 10 ponden, en zei tot hen, doet handeling, totdat ik kom. En zijn burgers hadden hem, en zonden hem gezaten na, zeggende, wij willen niet, dat deze over ons koning zie. En het geschied, toen hij wederkwam, als hij het koninkrijk ontvangen had, dat hij zeide, dat die dienstknechten tot hem zouden geroepen worden, wien hij het geld gegeven had, opdat hij weten mocht
wat in iegelijk met handelen gewonnen had. In de eerst kwam in zeid, hier, uw pond heeft 10 ponden daartoe gewonnen. En he zeid tot hem, wel, he good dienstknecht, der wil he in het minst getrouw ziet geweest. Zo heb macht over 10 steden. In de tweede kwam in zeid, hier, uw pond heeft 5 ponden gewonnen. En he zeid ook tot dezen, en he wies over 5 steden. En een ander kwam, zekend, hier, zie hier uw pond, het welk ik in een zwietdoek weggeleid had. Want ik vreest u, omdat gij een strafmens ziet, gij neemt weg, wat gij niet gelegd hebt, en gij mijt, wat gij niet gezaaid hebt. Maar gij zeid tot hem, kwijt uw man zal ik u oorleden, gij boos dienstknecht. Gij wist dat ik een strafmens ben. Nemend weg wat ik niet gelegd heb, in mijn wat ik niet gezaaid heb. Waarom hebt gij dan mijn geld niet in de bank gegeven? En ik, komende, had het zelf met woeker mogen eisen. En gij zeid tot de kennen, die bij hem stonden, neemt dat pond van hem weg, en geeft het dien, die de 10 ponden geeft. En zij zeiden tot hem, hier, gij geeft 10 ponden. Want ik zeg u, dat een iegelijk die heeft, zal gegeven worden. Maar van de ken, die niet heeft, van den zal genomen worden ook wat hij heeft. Doch des mijn vijanden, die niet hebben gewild, dat ik over hen koning zal zien, brengt zij hier, en slaat zij hier voor mij dood. In dit gezegd hebbend, reist hij voor hen heen, en ging op naar Jeruzalem. In het geschied, als hij nabij Bethfaz, in Bethany gekomen was, aan den berg, genaamd den Olijfberg, dat hij 2 van zijn discipelen uitzond. Zekend, gaat hen in dat vlek, dat tegenover is, in het welk inkomend, zult gij in woelen gebonden vinden, waarop geen mens ooit heeft gezeten, ontbindt het zelf en brengt het. En indien iemand u vraagt, waarom ontbindt gij het, zo zult gij also tot hem zeggen, omdat het de Heer van nood heeft. En die uitgezonden waren, hingegaan zijn, woonden het, gelijk hij hun gezegd had.
en als sie het woelen ontbonden, zeiden de heren van het zelf tot hen, waarom ontbindt gij het woelen? En zij zeiden, de Heer heeft het van nood. En zij brachten het zelf tot Jezus. En hun klederen op het woelen geworpen gewend, zetten zij Jezus daarop. En als hij voortreist, spreiden zij hun klederen onder hem op den weg. En als hij nu genaakt aan den afgang des Olijfbergs bekken al de menigte der discipelen zich te verblickten, in God te loven met groot stem, vanwege al de krachtig daden, die zij gezien hadden. Gezegend is de koning, die daar komt in den naam des Heeren. Vrede zij in den hemel, in heerlijkheid in de hoogste plaatsen. In sommigen de verzen, huit de schaar zeiden tot hem, Meester, bestraf uw discipelen. En gij antwoordende, zeid tot hen, ik zeg u lieden, dat zo die zwiegen, de stenen haast roepen zullen. En als gij nabij kwam in de stad zag, wien gij over haar. Zekend, ook of gij ook bekendet, ook nog in deze uw dek. Het ging tot uw vrede dient, maar nu is het verborgen voor uw ogen. Want er zullen dagen over u komen, dat uw vijanden in bekraving rondom u zullen opwerpen, en zullen u omsingelen, en u van al zijden benauwen. En zullen u tot den grond nederwerpen, en uw kinderen in u, en zij zullen in u den enen steen op den anderen steen niet laten. Daarom dat gij den tijd uwer bezoeking niet bekend hebt. En gegaan zijnd in den tempel, begon gij huit te drijven de kennen, die daarin verkochten en kookten. Ze ken tot hen, is geschreven, mijn huis is een huis des gebeds. Maar gij hebt dat tot een kuil der moordenaren gemaakt. En gij leert dagelijks in den tempel, in de overpriesters, in de schriftgeleerden, in de oversten des volks zochten hem de doden. En zij woonden niet wat zij doen zouden, want el het volk ging hem aan, en hoorde hem,